Het is 4 uur, dit is het Frieske Nijs. Goedemiddag. De huizenverkoop in Friesland heeft deze eeuw nog net samen in West als nou. Dat blijken nu de makelaarscijfers van het aanroende kwartaal. In de maanden april, mei en juni is er in Friesland 4% minder verkocht dan de 3 maanden ervoor. De Friese makelaars hopen nu op de positieve effecten van de verleging van de oerdrachtsbelasting die het kabinet een week onkundig heeft. De eerste signalen liep je goed. We zien gewoon in Friesland, maar ik landelijk zien toename van het aantal bezichtigingen. De eerste transacties daarom binnen al sluiten. Puur om het feit dat het aantrekkelijker worden is, de drempel verlegen is en de beweging in de merken die er al. De renovatie van het Drachsterplein in Ljouwert zal minder oerlijst jaar als verwacht waard. Dit omdat het jeddere plan om het plein 9 dagen lang uit te sluiten van de baan is. Er komt een soort van rotonde om de werkzaamheden heen. Daardoor goed het Drachsterplein net dicht en blijven bedrijven bereikbaar. De ondernemers binnen blied met deze variant, vooral omdat de gevolgen van afsluiting grut wezen zoenen. Ja, daar hadden we best wel wat hoofdzorgen over. Om dus, van hoe komt dat en hoeveel geld gaat ons dat kosten? En dat liep toch best wel in behoorlijke bedragen, berekeningen die wij hadden gemaakt. En daar is nu geen sprake van. Dus ja, voor ons positief. Het werk aan het Drachsterplein begint heel bij augustus. Oorlier moet het Drachsterplein er zuid. Het kruispunt wordt verhegen en er komen fietstunnels. Het fietser Pieter Wening van de Harkemaker had elke dag een 2-jarig contract bij de nieuwe Australische hutfietsploeg Green Edge. Dat meldde verschillende media. Juist werd bekend dat Wening na dit seizoen afscheid neemt van de Rabobank, omdat het daar is om een nieuwe uitdaging. Dit wordt al 4 keer gewonnen. Het is gewoon een partier van iets nieuws voor mij. En dat is gewoon het hoofdding waar we ook besloten hebben om voor te gaan. Wening zit sinds 1999 bij de Rabobank ploeg. Eerst in opleiding sinds 2004 als beroeps. Wening zou de tweede Nederlander wijzen die naar de Green Edge ploeg gaat. Na 3 jaar het campus De Wildemerk in Harig hield definitief de dwarren sletten. In De Wildemerk waren 40 probleemjongeren opvang. Het was voor haar de laatste kans op een diploma. Maar rond er minder animo voor wie als verwachten, kwamen er financiële tekorten voor de squallen. Het kabinet hield er geen extra yield voor hoor en dus is de stekker eruit lutsen. Nog maar 12 van de 20 docenten van De Wildemerk gaan een nieuwe baan voeren. Wat er met de gebouwen op de campus gebeuren zal, is nog net bekend. Pieter Karst Bouma, veeboer in Weensum, is het oude weekend Europees amateurkampioen Highland Games worden. In Hongarije versloeg hij 14 concurrenten. Ik dacht zijn eigen vernuivering en Bouma op zijn in de regel wat minder onderdelen, die als stien zitten, goed mooi komen. Als het Frederik Poelbergs gaat, dan is Bouma samen in een Europees kampioen. Het succesverhaal krijgt nog een vervolg. De Weensumer is uitgenodigd voor de wereldkampioenschap in Amerika. 6 en 7 augustus zit ik in Spokane, in Washington State in Amerika. Dus dan zitten we daar het beste in aan. Het feit dat daar steen mooi en van Nederland uitkomen mooi, Friesland zelfs, dat is schitterend. Ja, winnen bij de wereldkampioenschap zit er nu elke dag net in. Nevens Bouma zullen vooral de Amerikaan hem te sterk aanwijzen. Het waren aan het besluit. Joen en vannacht vallen er nog wat buien. Morgen een soort bewolking, maar buien en zo dan wat zinnen. Het wordt een graad als 22. Er ziet een matige, onkrachtige zuidwestenwind. Het vierde fruitsjoch sneur nog enkele buien, maar ik zinnen. Van snij nou droeg en simmerwarmte. En het Xavier deze kwart hier. Dadelijk heer en baas Boppenbaas. En ik meld me maar meer Fries Nijs, aan ze om 6 uur.